Hoe zijn jullie het idee gekomen om deze Beep Boys Tour te gaan houden? Nou, we hebben dus... Het is dus de vrolijkste week van het jaar, het is Kinderboekenweek. En tijdens de Kinderboekenweek programmeren wij altijd voorstellingen voor scholen om naartoe te komen, horend bij het thema. En ja, dit jaar dachten we zoiets, dat kunnen wij zelf eigenlijk ook. We beginnen dus eigenlijk om te denken vanuit het thema bij mij thuis. En dan gaan we denken van, nou, wat zou er dan bij passen en wat kunnen wij? Want wij kunnen ook niet alles. En bij ons is het uitgangspunt echt leesplezier. Dus bij ons staan de boeken en het plezier in lees en taal, dat staat voorop. En daaromheen gaan we dan het programma bedenken. En nu was het, wat ook wel hielp, was deze mooie bus waarmee we dan de school pleinen op kunnen. En ja, en zo vormt er zich steentje voor steentje langzaam het programma. En dat is er gelukt tijdens de Kinderboekenweek. Met het thema Bij mij thuis gaan de Beep Boys elke ochtend langs scholen in de regio. Ja, en wij hebben dat zo opgelost, is dat we eigenlijk ons huis meenemen naar elk schoolplein. We zijn namelijk met onze Beep Boy bus en zo hebben we elke keer ons huis met ons. Ja. Nou, elk huis is anders. En met de Kinderboekenweek wil je eigenlijk een inkijkje hebben in iedereens huis. Sowieso in de boeken heb je natuurlijk allemaal hoofdrolspelers in het boek. En die hebben allemaal een eigen verhaal en een eigen thuis. En eigenlijk ga je met de kinderen ook eventjes een inkijkje krijgen in wat ze eigenlijk allemaal thuis doen. We houden heel erg van lezen en van boeken. Dus de boeken die we laten zien tijdens de voorstelling, ja, dat schuurt heel erg tegen het thema. Dus dat is al heel erg leuk. Nou, we hebben een heel stapeltje mee en daar gaan we dan ook stellingen spelen met de kinderen, dus die kunnen dan reageren op waarom ze dat ene verhaal wel goed vinden of niet. Voor de leerlingen is het wel even wat anders dan een normale les. Nou, ze zijn heel erg benieuwd, want ze weten nog niet wat er gaat komen. Dus ze hebben wel voorstukjes al gezien van de Beep Boys. Dus ze zijn wel heel erg benieuwd wat er gaat gebeuren. Nou, ik denk dat het überhaupt al leuk is dat ze iets van drama zien. Dus cultuur en een stukje voorstelling, dat zien we hier ook niet zo vaak. De leerlingen hebben er in ieder geval zin in. De Beep Boys staan hier achter mij. Wat verwachten jullie te gaan zien vandaag? Een soort van voorstelling, want er zijn allemaal dingen aan het klaarzetten. Oké, en hebben jullie er een beetje zin in? Ja, het lijkt me heel leuk dit thema. En denken jullie dat jullie hierna ook meer willen gaan lezen door deze voorstelling? Ja, ik denk het wel.